Proost. Proost, ja. Ik rook net het zand en toen heb ik even mijn ogen dicht gedaan en toen waande ik me echt in Zandvoort. Helaas geen Noordzee hier, maar wel twee kleine zwembadjes, fleurige parasols, strandstoelen en natuurlijk heel veel zand. Dit is Strand 074, het stadstrand van Hengelo. In eerste instantie wilden we dat organiseren voor de mensen die thuis blijven tijdens de vakantie. Dus met name de kinderen. Dus dat is onze voornaamste doelgroep. En daarnaast willen we gewoon reuring in de stad blijven houden in Hengelo. Het is leuk dat ze dit hebben bedacht, want er zijn hier niet heel vaak activiteiten. Kinderen kunnen hier plezier maken, dus dat is altijd heel erg leuk. Het strandgevoel midden in de stad. In Hengelo is het dit jaar voor het eerst. In Zwolle is al voor het tweede jaar een heus stadstrand aan het Rode Torenplein. Ja, weet je, voordat je vanuit Zwolle sowieso op het strand bent, dan ben je echt kilometers verder. Ja, en ik vind het hier heerlijk. Je hebt de bootjes, je hebt water, je hebt goed gezelschap die je zit uit te lachen. Maar nee, ik ben heel erg positief. Ja, heel relaxed. Het strand in de stad, dat is wel echt, dat geeft een lekker zomers gevoel. Goed, we hebben net de vakantie er eigenlijk al op zitten in het buitenland, maar dit voelt ook wel een beetje nog als vakantie. Ja. Het is zeker 2 uur rijden naar de Noordzee, maar 1200 kuub zand, een briesje vanaf het water en natuurlijk een strandpaviljoen zorgen toch voor het echte strandsfeertje in Zwolle, midden in de stad. De stadstranden zijn in korte tijd populair geworden. Ik weet niet of we het een hype mogen noemen, maar het raakt inderdaad iets. Ik denk vooral het laagdrempelige wat het met zich meegeeft. Een strand is laag, je kan er zo opstappen, er zijn geen barricades. Het is voor kinderen natuurlijk één groot speelvertier. Maar ook voor de zakelijke markt, die zeggen, joh, we willen echt even in een informele setting gaan zitten. En dan zit iedereen hier in pak. Ja, het is fantastisch. Ja. Deventer heeft nu nog geen strand, maar volgend jaar wel. De afgelopen tijd is er hard gewerkt om vergunningen te regelen en vooral ook geld bij elkaar te krijgen. En dat is gelukt, dus volgende zomer ziet het er in Deventer ook ongeveer zo uit. Eind september wordt in Zwolle de boel weer afgebroken, maar volgend voorjaar komt het strand zeker weer terug in de stad. Je komt echt even op een ontspannen setting terecht. Tuurlijk, ik zal eerlijk zeggen, het is voor ons hard werken, want het is hard ploeteren door het zand. Maar toch die beleving krijgen dat je meteen als je zit de rust hebt. Je vergeet de tijd even, ondanks dat de peperbus met de klok hier achter je staat.